daar langs. Oh. Ze moeten naar onder. André, mij de lift naar onderen. Ja. Ik maak een scheet letten. Nee. Oh. Oh, ze moeten de lift uit. Je moet er de lift uit. En hij links. En naar links. Ja. Oh. Wacht. Wacht even. Er ben geen camera's in de directrice-kamer. Er ben geen camera's meer. Wij kunnen je net meer helpen. Je moet het nou zelf doen. Succes! Dankjewel. Ja. Zo. Zo, en nog op zoek naar de verstopte trogong. Net, Jere. En? Wat voor? Nee. Maar wat is dit? Auw, mijn voet! Waar is nou die trogong? Dat weet ik toch net? Oh, hier is wat. Au, nooit. Sorry. Het moet hier ergens wezen. Hey, hi. Hier is wat. Kom. Ben er Hi. bijna. Oké. Wat? Hè? Oh, André, kom eens. Hè? Wow. Dus je wilt de stuk maken? Knokkers. Huh? Knokkers. Adien, hi. Adien. Ja. Hi. Nee, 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 nee. Nee. Knokkers. Hey. Knokkers. Draai. Wat is er nou? Knokkers. Als er gebeurt er nog iets. Oké. Hé, wat zit deze doen aan? Nee, de dwanheid. Nee. Er gebeurt helemaal niks. Stom knopje. Oh. Sarah. Sarah? Ja, je Sarah. Ook is de politie wil bel je. Waar de stankmachine voor. Mem, bel je? Meldkamer 112. Hokker helpdienst ga je nodig. Politie, brandweer. Liesje graag. Ja, mooi schermpje. Heid, we moeten je wij. Huh. Touchscreen? Huh? Hè? Hè? Toekomstplan? Druk op het mapje van toekomstplan. Oh. Hè? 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 Druk op Ian. Oh. Nee. Oh nee. Oh nee. Nee. Sarah, ze willen in de toekomst ook op oren Hey, wat plakken. doen jullie hier? Huh? Ik ken jou. Ja. Bewaking, nu naar de Paarse Kamer. Ik herhaal, nu naar de Paarse Kamer. Hallo? Hallo? Bewaking, nu naar de Paarse Kamer. Hallo? Ja, mevrouwtje. Zo kist u neer, meidje. De politie is er haast. Oh ja, meneertje. En wat voor bewijs heb je dan? Nou, de. Bom aan. Oh jee, André, wie moet er voortwezen? Nee, we moeten het bewijs beschermen. Oh, oké. Dadelijk is de hele wereld echt de sigaar. Ja,
Maar hoe zetten we nou deze bom uit? Hé, bom uit. Bom uit. Bom uit. Bom uit. Bom uit! Bom uit! Bom uit! Bom uit. Oh, dat werkt het net. Oh, André. Hé, helemaal hoor. Stop. Huh? Oh. Dat meen je niet. Ja, kom maar. Nee, Ja. we moeten weg hier. Er gaat hier zo'n bom af. Ja, en ik ben Sinterklaas. We gaan nu naar het kantoor om dit alles rustig te bepraten. Nee, de bom. Jawel, kom. Nee, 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 nee. Bom uit! Bom uit! Bom uit! Bom uit! Het werkt alleen maar de stem van de directrice. Bom uit. Hè? Oh, Nou, dat is nog eens handig. ja. Ja. Nou, Hè? Oh, nou zo. Zo, wat is dit je, mevrouw? van jaren aan, met deze stankmachine had de directrice alle stankmakken en de staat inblaast. Ja. Nou, je hier wat u te lezen bij de rechter, mevrouw. Nou, Ja. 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 Olalala. Oh ja, dan ben je. Oh, Logboek 974, de stank-apocalyps. Zo'n de directrice oppakt is en de fabriek is sletten, is de boetenlem met al volle bloeikaam. Na een lange tijd van ellende kan de poppen weer van het boetenlem genieten. Een soort poppen komen weer gezellig mee op boeten. zei ik van. Bom uit. Ja. Dat is net. Toch dan? En Ben kan een lang omlet voor de keust van het boetenbadje boven je. Het boeten is als een warme wind die het je bevindt, waar een vrouw voor je iepen looit. Hè? Pops badje? Ja. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.